Krijgen hè? Je ziet dat het met name jeugd is. Het is wisselend volgens mij wat voor jeugd eraan meedoet. Ik had vlak voordat jullie hier kwamen nog even contact met studenten van de opleiding communicatie. En die gaven aan dat ze de trend wel hebben opgepikt, maar zeker niet meedoen. En dat ze sommige filmpjes ook een beetje triest vinden. Mensen die alleen maar om het drinken en alleen maar om stoer te doen hier aan meedoen. Vrouw, jongens. Wie bekoortstrijs, jongerenwerker in de Frieske Wouden. Ik hem binnen de filmpjes al opvallen. Drankspultjes binnen van alle tijden. Maar de komst van social media als Twitter en Facebook liep het voor een volle gruttere groepsdruk te zwargen. Lekker. Ja, doe ik eens net zeggen van jongens, ik leeuw het wel, dan is er dus inderdaad wel, dan zoals gezichtsverlies. Zo is het herkennen en nou ja, de jongeren die ik sprutsen, die zeggen zelf ook van ja, doe je dagen, ik vind het hartstikke leuk om een gek filmpje. Het gaat ook niet per se over drankmisbruik, maar over stoer willen zijn in een filmpje. Alleen het verschil is dat kon je vroeger dat filmpje laten zien aan 5 vrienden en zeggen wie doet er mee. Dan kunnen nu duizenden, miljoenen mensen dat bekijken. En daar wordt de druk wel heel erg van opgevoerd. Dus je gaat makkelijker misschien een grens oer. Absoluut. Je gaat sneller misschien een grens over. Je ziet een filmpje van een ander. Ik denk dat kan ik nog beter. Ja, mooi niet. Hartstikke bedankt, jongen. In Ierland is de internetrage, die naar Friesland oerwaaid is, flink uit de hand roem. Deelnemers daar maken heel iets spectaculairdere filmpjes en 2 jongens oerlippen het net. Het is absoluut niet te zeggen dat dat hier zo uit de hand gaat lopen. Ik denk dat vooral mensen die van zichzelf weten dat ze grenzen opzoeken, dat die misschien op moeten passen, dat ze niet idiote dingen gaan doen. Want als inderdaad in een zwaargewerkers, ja, maakt hij al vreetje als die in bikini in een filmpje met een barrel, als dat worst, als die werkjouwer dat wil. Dat zijn lastige dingen.